Over 2 weken is het exact 1 jaar geleden dat Nicole Josi onverwachts overleed. De zangeres kwam ten val en overleed later aan haar verwondingen in het ziekenhuis. Haar overlijden kwam dan ook als een zware klap voor Hugo Siegel. Ook vandaag beleeft Hugo Siegel een erg moeilijke dag. Hij deelt zijn verdriet met zijn volgers op sociale media. Vandaag zou ik niks anders willen doen dan je alleen maar 77 keer zeggen hoeveel ik van je hou, schrijft Hugo bij een foto van zichzelf en Nicole. Hij wenst Nicole ook nog een gelukkige verjaardag en kan dan ook op heel wat steun betuigen. Ze zal vandaag schitteren hierboven, gelukkige verjaardag en een ster die schijnt aan de hemel en ons altijd zal bijblijven, klinkt het onder meer in de reacties. Onze gedachten gaan vandaag dan ook uit naar Nicole en Hugo.